Seniorenorkest bestaat 25 jaar. Museumweekend in Venray. Het is vandaag 5 april. Dit is het Pelemaasjournaal. Over ruim 2 maanden start de 55e avondvierdaagse Venray. Iedereen kan deelnemen, jong en oud, alleen of in een kleine of grote groep. Start en finish zijn op het Schouwburgplein. Van donderdag 6 juni tot en met zondag 9 juni kan er 3, 5, 10 of 15 kilometer worden gewandeld. Op zondag is er ook gelegenheid voor een wandeling van 20 kilometer. Inschrijven is mogelijk op maandag 3 juni van 5 uur tot half 8 's avonds in zaal Tiele of dagelijks voor aanvang van de wandeling in de foyer van de Schouwburg. Voor scholen en verenigingen die deel willen nemen aan de avondvierdaagse wordt een informatiebijeenkomst gehouden op donderdag 11 april om 8 uur 's avonds in zaal Tiele aan het Kennedyplein. Het Seniorenorkest Venray bestaat 25 jaar. Gisteren hield zij een concert in het Schuttersveld om dit te vieren. Precies 25 jaar geleden trad het Seniorenorkest voor het eerst op in de Schouwburg. Het muziekensemble werd opgericht door de Venraynaren Frans Verhofstadt, Jan Verstegen en Graat Verbeek. Dat waren echte Venrayse muzikanten, die hadden veel zin in muziek. Die waren op dat moment ook al iets ouder en die dachten van nou ja, als we straks allemaal wat ouder zijn, dan willen we toch muziek blijven maken. En de meeste muzikanten die er toen bij zijn gekomen, die zaten bij een harmonie of een fanfare. En die dachten van nou ja, als we straks ook wat ouder zijn, dan willen we toch wel op niveau muziek blijven maken. En zodoende hebben ze zich bij dit orkest aangesloten. Toen het orkest begon bestond de groep uit 8 muzikanten. Ondertussen is het orkest flink uitgebreid en heeft nu een bezetting van 22 senioren. Meestal wel eens niet zo piepjong, want de jongste is 61 en de oudste 92. De gemiddelde leeftijd is 71, dus dat zit er ongeveer tussenin. Maar ja, ze hebben er allemaal nog veel zin in, want ik zeg al, 92 jaar en dan nog steeds muziek maken, ja, dat is heel bijzonder. Die zitten vandaag dus ook bij. Ja. Is het niet moeilijker om muziek te maken als je ouder wordt? Jawel, je merkt toch wel dat je meer moet oefenen om op hetzelfde niveau te blijven als dat je vroeger gewend was. Het orkest heeft iedere week een repetitie. Het gaat dan niet alleen om de muzikale prestatie, maar ook om gezellig onder elkaar te zijn. De muzikanten delen dan ook bijzondere, maar ook moeilijke momenten met elkaar. Door de opbouw van de leeftijd moeten we nog wel eens meer dan gemiddeld afscheid nemen van iemand. En dan spelen we muziek in de kerk en dan, ja, dat grijpt toch wel aan. Zelfs nou. Hebben jullie dit jaar nog veel bijzondere leuke optredens? Wij willen dit jaar in alle Venrayse wijken een concert geven. En ook in alle kerkdorpen, gewoon als dank voor hetgeen wat die dorpen en de wijken voor ons betekend hebben voor het leven van muzikanten. Dus. Wie wordt Venrays kampioen stijldansen? Morgenmiddag om 5 uur 's middags is de finale van het project Betere Kinderen door Stijldansen. Kinderen van 5 basisscholen uit Venray gaan uitmaken wie de beste stijldanser van de gemeente is. Het project is een samenwerking tussen Janse Dansmasters en de scholen Petrusbande, Montessori School, de Kruitwis, Koningshof en de Meent. Zij hebben voorafgaand aan de finale allemaal stijldansles gehad. De finale van morgen vindt plaats in anno 54. Iedereen is welkom om te komen kijken. Aankomend weekend 6 en 7 april is het Nationaal Museumweekend. In heel Nederland zijn overal musea gratis te bezoeken. In en rondom het Venrays Museum is ook veel te doen deze dagen. Wij hebben hier in het Venrays Museum een glas in lood tentoonstelling. We laten hier glas in lood zien, ramen en het proces om tot een glas in loodraam te komen. Daar hebben we een tentoonstelling over gemaakt. Er zijn hier in het museumweekend op zaterdag en zondag een glazenier is er dan aan het werk van 11:30 tot half 4. En die laten van alles zien. In veel gebouwen is natuurlijk glas en lood te vinden. Het Venrays Museum heeft foto's gemaakt van deze glas- en loodramen.
Maar het heeft ook een aantal gebouwen bereid gevonden in Venray om dit weekend open te gaan, zodat mensen het glas en lood van dichtbij kunnen zien. Nou, dat is bijvoorbeeld de kerk, die is geopend ook in het museumweekend. Daar kunnen de mensen glas- en loodramen bekijken. Het gemeentehuis, dat is ook op zaterdag en zondag geopend. En er zijn ook mensen die wat kunnen vertellen. En we hebben een hele mooie nevententoonstelling georganiseerd in de toren van de Grote Kerk. En die gaat dan voor het eerst open. Die is dan vanaf komende zaterdag een half jaar lang iedere week op zaterdagmiddag geopend. Maar die tentoonstelling, ja, dat is dus een primeur op die dag, zeg maar, op zaterdag. Eet van de Woldenberg is hobbyglazeneer. Hij heeft zijn werkzaamheden al een paar keer getoond in het Venrays Museum en gebruikt bijzondere materialen bij het glas en lood zetten. Wat ik dan doe is verwerken met agaatstenen, met natuurlijke stenen zoals bergkristal en andere steensoorten die ik verwerk in glas. Dat doe ik dan als glazenier, als hobbyglazenier. Dat is, Wat is er zo bijzonder aan glas en lood? de kleuren. De kleuren en de ontwerpen fascineert heel erg. Het ontwerp maken van glaswerk. Gewoon het ontwerp maken en dan uitwerken hoe het dan wordt. Dit weekend worden er ook glas- en loodwandelingen gehouden. Deze starten zaterdags en zondags om 1:30 's. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is een aflevering van De Geheimen van te zien. Deze keer staat het programma in het teken van Vredepil. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Dit weekend blijft het droog. Morgen kan het kwik oplopen tot 8 graden met een matige noordelijke wind. De dag begint met wat bewolking, maar later zullen er meer opklaringen komen. Zondag wordt het met zonnig weer circa 9 graden. Er staat dan een wat zwakkere noordelijke wind. Een fijn weekend en graag tot maandag.